Welkom bij Deze Wieken. Maar het leukste, beste en opvallendste van Omroep Friesland van de Oranje Dagen. Hiervoor hebben we de volgende onderwerpen. Cambuur pakt kampioenschap Jupiler League. Op zoek naar de X-factor van Henk de Jong. En piqueur voor Ian Dai. Dit en meer in Deze Wieken. Rondom in Friesland is Joet de laatste Koninginnedag viert, want van Takkum hierau dan vieren we Koningsdag op 27 april. Op verschillende plekken in de provincie wie in de traditionele vrijmerken en aubades en de abdicatie van de koningin Beatrix en de inhuldiging van koning Willem-Alexander, dat hoeft er net hier te missen. Op verschillende plekken wie alles op grote schermen te volgen. Hebben jullie al wat verkocht? Ja. Wat dan? Wat auto's, wat boekjes en nog, ja, dat wel. En hoeveel geld hebben jullie al verdiend? Dat weet ik niet. Hebben jullie niet een geldbakje ergens? Jawel. Ja, mag ik eens zien? Wat heeft u mooi haar. Wat heeft u een mooie make-up op uw ogen. Wat heb je al gekocht? Nou ja, mijn vrouw die had een koning gekocht en een grote blad, zo'n grote schaal. Verwacht je ook dat het minder druk wordt, Joet, vanwege de troonwissel? Ik heb geen idee. Nee, dat zoek net weten. En is het nou ook al wat minder druk? Dat idee heb ik wel, ja. Ik heet u allen graag welkom bij deze ceremonie. Vandaag mag ik plaats voor een nieuwe generatie. Ik sta op het punt mijn koningschap over te dragen aan mijn zoon Willem-Alexander. Ik vond het prachtig. Ja, ik ben er 53 bij geweest op de Dam. Ik ben er daar en we konden samen heen rennen. Wilhelmine, dat was zo mooi. Die wil zo praten, volgen. Gebed haar hartstikke moeilijk. Daar doe ik uit de handen voor, nou, de waterlaken ook. Bitter spul. De koningin die zal dadelijk de akte van abdicatie tekenen en daarmee het koningschap overdragen aan haar zoon Willem-Alexander. Lang leven de koning! Ik vind het geweldig. Ja, heel fijn. Heel gezellig. Mooie feestjes, nou ik ben weer jongen. Dus, en koning, hè? Dus helemaal super. Ben je hier in de Kamer speciaal voor de Aubade of ik een beetje voor de abdicatie? Ja, voor allebei. Ja, leuk om met je uit te meidje. Ja, het heeft wel een beetje een saamhorigheidsgevoel, of nee? Ja, dat is beter voor thuis alleen dan voor de televisie. Dit is meer mijn wandel. Goed. We hadden al heel veel verkeerd en dat vind ik er leuk gewoon. Ja. Want moet je hem net voor de televisie zitten nou? Ja, eigenlijk al, hè. Maar ja, we kennen het hoe altijd gelijk werden. Dus we zijn we door dit en dan zien we de rest op de letter van de duivel. Kaartjes te keer. Oh, dat is zoveel al leuk. Kijk nog Blanco. Ja. Wat vind jij de mooie Joet? Ja, wat leuk, net? En helpt dat dan om er zo uit te zijn? Ja, dat dacht ik wel, maar het wel nog net terug. Meesten keek je nog net? Nou, nee, een beetje. De koningslinde
is een levend monument dat de iepenbieren rondte van mijn naam siert en generaties lang de mensen herinneren zal aan het historische moment van Joert. Wat voor beem is het? Koningslindenboom. En die wilt Joert planten, omdat? Voor de koning, omdat hij nu voor Willem-Alexander, omdat hij koning wordt. Koning Willem-Alexander het Joert bij zijn inhuldiging het Alvesterde-kruis gedroegen tussen zijn oren om de skieringen. Zo'n Joert maaien Alvesterde-rieders haar een kruiskaars koninklijke om de skiering dragen. Ik op het nieuwe statieportret had er het kruiske op. De nieuwe koning reed in 1986 de Alvesterde-tocht, toen nog onder het pseudoniem W.A. van Buren. Bij de inhuldiging in de Amsterdamse Nieuwe Kerk wie een 20 Frieske borgers aanwezig. Van de Frieske Tweede Kamerleden laai Le Jacobi de eed in het Frieske aan. Dat ontjeet ik. Sportclub Cambuur belibben juster een historische joen. De Leeuwers pakten na een hele spannende ontknoping de titel in de Jupiler League en speel je daar terug takom seizoen in de Eredivisie. Cambuur won zelfs van Excelsior en zich concurrent Volendam verliezen. Maar een explosie van blijdschap als gevolg. Ah, leuk, maar dit werd nooit, hè. En we hadden er altijd in geloofd. Ik had er echt in geloofd. Onvoorstelbaar. Jongen, ik ging gewoon les van het hart. Van die sprint hierheen. Mooi, jongen. Die meesten zijn helemaal gek. Hier hadden we voor die een Cambuur. Hoppa! De euforie is grut, wils de jong net goed begint. Volendam komt op vastsprong Go Ahead en op dat stuit gaat de titel onder noos van Cambuur voorbij. Een domper voor Henk de Jong, maar hij zocht geen de waai dat het omdraait. Eerst maakt het Cambuur een goal. Erik Bakker zet de Leeuwers na een knappe actie op een 1-0 vastsprong. En in Deventer scoort de Go Ahead Eagles 2 keer via Marnix Kolder. En dat betekent dat Cambuur het kampioenschap in handen had. De supporters krijgen het goeie nijs terug. Maar de spanning bloedt om te snijden, want de vastsprong van Cambuur is maar liets. Ze maaien beslist net league spelen en dat weten de supporters. Als Volendam intussen maar 3-1 achter zit, valt de beslissing. Adnana Tigadouini maakt de bevrijdende 2-0. En dan barst het feest los. De bloemen moeten naar Deventer. De bloemen moeten naar Deventer. Ja, zonder was het niet gelukt. Ja, ik weet niet hoe ik dat moet beschrijven. Het is echt niet normaal. Het publiek erbij, echt ongelooflijk. Onwerkelijk, heel onwerkelijk. Geweldig. Echt fantastisch. En Sa zocht verliezen eruit. Bij Volendam begrepen ze er helemaal niet van. Hoe konden ze dit nog uit handen aan? Maar het zal zien jou het was wezen. Ik denk dat we het allemaal verdiend hebben. Op de club hebben we de goede dingen gedaan. Op het veld hebben we de goede dingen gedaan. We hebben met gezond verstand gehandeld. Ja, dolgelukkig. Dolgelukkig. Dit weekend is er nog net een officiële huldiging, omdat joen de derde betinking is en morgen de viering van Bevrijdingsdag. Maandagjoen om 7 uur wordt Cambuur daarom huldigen op het Oudehoutse Kerkhof, troch het gemeentebestuur van Ljouwert. Maar om 2 uur vannacht waren de spelers al troch 6.000 enthousiaste supporters in het eigen stadion verwelkomen. En op de weeromreis uit Rotterdam ziet de sfeer er bij de spelers in de bus al goed in. De stad die is van ons, is van ons! De stad die is van ons! Het is natuurlijk fantastisch. We hebben historie geschreven, dus ja, het is echt fantastisch. En straks hebben we nog feesten in het stadion. Wij zijn Cambuur, Cambuur Leeuwarden!
fantastisch. Ja, had je niet op gerekend, maar dit is echt fantastisch. Dit maak je niet zo heel vaak mee, hè? Ik denk de supporters hier ook niet, dus ja, dat je dit ten eerste jezelf kan geven, maar ten tweede ook alle supporters is hartstikke mooi. Wij zijn Cambuur, kampioenen! Wij zijn Cambuur, kampioenen! Voor mezelf heb ik ook zoiets van, ja, volgend jaar gaan we gewoon naar de Kuip en naar de Arena. Ja, dat is allemaal een niveautje hoger. Maar het is toch mooi om te laten zien van, wij kunnen het ook. Dat waren de meest opvallende NICE-reportages van deze week. Het NICE en andere zaken door Omroep Friesland ben ik te vinden op Facebook. Zoek op facebook.com/omroep. Nog 5 dagen, dan wint Sportclub Cambuur werd het ontijs. Wordt het een kampioenschap of moeten ze weer via de NICE-competitie bezieken om in de eredivisie te komen? Vreed valt de beslissing, maar wat het ik wordt, Cambuur stiet weer op de kaart. Maar grote dank aan Henk de Jong, die de schwung erin bracht na het voortgaan van Alfons Arts. We volgen de Jong Vreed voor en tijdens de wedstrijd in Emmen om erachter te komen wat het geheim is van deze succestrainer. Het geheime wapen, de kampioenskoeken. Hè? Dus daar ben je voor. We zullen hem even, ja. Even hier beloeken, Henk. Alsjeblieft. Ja, dit ben we mooi. Dit is een mooi spel. En sinds we die koeken gaan winnen we alles. Dus ja, dat houden we er gewoon in. Dat is een geheim? Ja, dat is een geheim. Ja, je moet het weten, ik wil het net zeggen, maar ja. Het geheim van Henk is gewoon... Het is gewoon, ja, hij bouwt iets op, mij joh. Hij maakt het vriendschap met die, maar tevens iedereen die baas. En dat is zijn sterke punt. Ik ken hem ooit dan van altijd vriendelijk. Hij is altijd vriendelijk, zegt hij, maar hij blijft baas. Hoe het maar de tussenstand is van de kaartverkoop. Niels, hoe is de stand? 9400. Goed zo. Ja. Dus hoeveel moeten we nog? Nou, nog een 300, 400, 500. Goed zo, dat komt ook wel. Ja. Ja, goed, je merkt gewoon een hele opgewekte sfeer. Henk die weet iedereen echt te triggeren tot het positivisme. En ja, ik denk dat dat is Henk's kracht uiteindelijk. De sfeer is een stuk relaxter. Ja, je merkt wel dat, maar dat komt ook als je wint, dan wordt het allemaal wat relaxter. Maar de sfeer is echt is uitstekend. Mooi joh. Zit de man met ons druk bezig. Klasse jongens, hé. Mooi. Wacht even. Wacht even. Yo. Ik had het idee dat Alfons Arts meer defensief voetbal speelde. Henk de Jong is meer gewoon aanvallend. Dus ja. Dus Henk de Jong is wel goed bezig. Ik heb het punt al. Ho! Ja.
Juist draaide me even bij een beter nek om in de laatste seconde. Ja. Maar het hebben we uitpraat, Justin Jonne, want het wordt het heen je, hè? We hebben plezier en daar staat alles bij. Plezier, durven fouten maken, hard werken met z'n allen, maar ook op zijn tijd even lekker dollen. En dat kan ook op een training. Maar ze weten allemaal wel wat we graag willen. En we moeten niks, maar we willen wel heel graag. En dat straalt er ook vanaf. Ja, en dat is iets dat is ongrijpbaar. Dat is iets dat ontstaat. Nou, ik moet zeggen dat daar is Henk de ideale persoon voor. Eventjes even de boeren losgooien. Altijd voor de wedstrijd even om 4 boeren. Ja, dat is gewoon lekker. En dan ben we er klaar voor. Het is in zekere zin ontspannender, wat ontspannender. Het is net of er wat minder druk is, terwijl de druk eigenlijk hoger is. Ja, eigenlijk is dat tegengesteld. Het begint natuurlijk in het leven altijd met zelfvertrouwen. Weten wat je kunt en wat je niet kunt. En het maximaal uit jezelf halen. En ja, daar moet je wel zelfvertrouwen voor hebben. En dat positiviteit, positief in het leven staan, maar positief naar iets kunnen kijken. Ondanks dat het wel eens wat tegen zit, ja, dat is heel mooi. Ik krijg sms'jes van de harde kern van Heerenveen met heel veel succes. En we hebben zin aan om volgend jaar tegen elkaar te spelen. Iedereen denkt dat Henk als trainer zo ver gekomen is omdat hij als mens goed is. Die verhalen hoor je allemaal. Maar Henk die heeft heel veel verstand van voetbal. En Henk die kan het ook heel duidelijk en simpel overbrengen naar een groep. En daar ook op trainen. Kijk, voetbal hoeft helemaal niet moeilijk te zijn. En Henk die kan dat op een hele simpele manier, wat heel lastig kan zijn, een bepaald systeem. Maar kan het op een hele simpele manier overbrengen naar een groep en dat ook laten zien. Ja, goed, en dat is ook Henk zijn kwaliteit. En niet alleen het mens gebeuren, wat iedereen zegt en wat iedereen denkt. Maar er zit veel meer achter die man en dat vind ik wel prachtig, dat vind ik mooi. Zo, zit erop. Nou wist ik wel geen online, of net? Ja, nog hak me nog. Neem niet een biertje en dan is het klaar. Yes? Nou, Hansje, hè? Hoi, mooi dat je me wint. Hoi. Een reportage uit het sportprogramma Bobbeslag wie dat. Morgen vanzelfs weer een nieuwe editie naar Joet, het waar en heer. Arno Snijn is in Jennevoort een kunstwerk onthuld van de marathonrijders Jeen Wester, Hilbert van der Duim en Jos Niesten. Het is gemaakt door Hans Jouter van Verwert. Jouter maakt het vaker beelden in opdracht. En een kenmerk van zijn werk is dat het altijd goed zien is wat het voorstelt. En dat hebben de meeste mensen toch nog altijd het liefste. Maar ook in zijn vrije werk is hij behoorlijk productief. Arjen Vederdaal zocht hem op. Hans Jouter werkt en werkt op het bedrijventerrein van Verwert. Hier heeft er alles om hem heen wat er nodig is om zijn beelden te maken. Het lijkt meer een smidderij als wat je in eerste instantie voorstelt van een kunstensatelier. Zijn huid weer een smid in Hovert. Als student aan de kunstacademie in Grains wie hij aan het schilderen. Maar doet er in Parijs de beelden van Rodin zich, wie er van zo onder indruk dat er voort voor studierichting verloren en van die tijd al in het ijzerwerk zit. Als kunstenaar is hij liet zelfstandige en maakt er beelden van personen, mensen in opdracht. Kenmerkend aan zijn beelden is dat ze een handeling of beweging suggereren. Bijgelijks bij dit beeld van Bobby Harms, waarvan hij als een beruchte Ajax-fan geen afscheid nemen kan. Hij was hersteltrainer bij Ajax. Natuurlijk heel opmerkelijk. De beste voetballers komen erbij, maar er zit nog een standbeeld van hersteltrainer. Maar dan moesten ze Rijkaard en Liedman, dus die moesten over het bandje heen wegspringen.
Dus eigenlijk kerst nou de voetballer die de training krijgt, die kerst erbij betekenen. Die heeft er nog net, maar je kent er zelf ook heen springen of op zetten gaan. En hij klapt dus in de hand en hij houdt het tempo aan. En hij, dus met zijn fanatieke uitstraling is hij nou die training aan. Dus het is eigenlijk een soort actiemoment wat Verslijn is. Hij maakt ook vrijwerk, meestbeelden van bisten. En daarvoor gebruikt hij een orentechniek. De gebruikelijke manier is een beeld boetseren. Bijvoorbeeld wat je erachter staat. En dat doe ik meestal in opdracht. En dan wordt er een maal van maken en uiteindelijk van bronsgaten. En dan weer bijwerken, besliepen, patineren. En dan is het klaar. Dat is een manier die het al duizenden jaren oud is. Maar wat ik steeds meer doe, dat is, en vooral dit soort beelden van mezelf, gewoon voortdurend van steekjes brons in mijn kolaski. En dan moest dus eigenlijk voortdurend de vorm bepalen. Want ja, dan kun je later moeilijker wat bij of wat aanhalen. Maar boetseren, maar zacht materiaal is dat makkelijker. Alleen dan haast dan wel beelden die het karakter hebben van het materiaal waar het dan ook van is. En dan haast net een boetseerstructuur, maar dan haast gewoon het brons zelf, de structuur van brons, had de beelden. Omdat ze het er voortdurend van maken haast. En dat is juist maar zo'n kijker en het wordt wat rauwer, het wordt het krijgt wat een hele andere lading daardoor. Ik maak een soort beesten. Eigenlijk mijn inspiratie is voortdurend in mijn eigen omgeving. En dus vogels en hazen en andere dingen die ik gewoon om me heen zie, probeer ik hem in een bepaald moment te vangen. De mozen, zoals je zuiverhaast op een werkbank praktiseren kennen, daar spat erop. Nou, dat vind ik machtig om dat vast te lezen. Omdat wat een spannend moment is. Ja. Kijk, zoals bij die kikker. Ja, die kikker die springt zo uit de wal bij de sleet in. Als het bij een sleet langs dringt, nou, dan is dat geregeld. Dan is het in één keer plop plop. Dan springen ze erin. In atelier Ton ter Linden op een Veenhoop is op dit stuit een expositie van zijn vrije werk. Wat lijkt hier op tafel? Dit is gewichten. Ze zijn wel aardig zwaar, maar dat is van Janne Waard, dat beeld wat nog onthuld worden moet. Maar dat droot op het water. Het is een soort ponton, een soort bak van roest van stiel, waar die bij 3 beelden opstaan. Maar dat zijn 3 marathonrijders achter elkaar. En dan worden ze dat helemaal slucht met water gaan. Dus dat het krijgt dat ze daar rijden. En dan hingen we aan die bak, ze hebben haast een gewicht aan hingen, om het nou wat uit te lijnen. Dat ben je in Wester, Hilbert van der Duim en Jos Nisten. Die hadden een model van staan. Ik ga er wel mijn eigen interpretatie van maken, maar ik heb wel een maat opgenomen. Dus het zal in ieder geval van afstand wel aardig overheen komen. Het is nou aanleiding van die marathon die ze er hadden, had er natuurlijk iets leidt. Het is een klassieke marathon en Jeen Wester wie de eerste winnaar. Dus daar rijd ik voor op. Je bevriest het in het moment. En dat is
het ongewone trekken wat aan. Het beweegt net meer, maar je krijgt het gevoel als je praktiseert dezelfde volgende stap erbij. Nijs, sport, cultuur, het zit weer allegaar in deze weken. Nou verder maar het leukste van Heer. Ja, Dirk Buitenzorg, het hinder van de sportredactie van Omroep Friesland. En daar is in feite al maar begonnen. Die kochten in oktober van 2011. Nou ja, toen kwamen er al die donateurs bij die dus helpen met geld. En op een van die donateurs, John, kwam deze vraag van, goh, wil je eens een koers rijden? Nou ja, daar hebben we natuurlijk in het verleden nooit door nagedacht. Maar het liep me nou wel heel aardig om te doen. Maar hij voor de duidelijkheid, Gerrit is nog net met Dirk onder het rijden. Nee, Dirk had het dream wist voor de karren nou. Ja. Dus ja, spannend. Zaterdag dan maak ik voor. Gerrit Dunning die leidt het aan, maar hij staat denk ik even zijn ereprijs te geven voor het Spannend, ja. Apart om dat nou echt te beleven. Ik bedoel, hij heeft toch een week zo vertraind. Ja. En mij begin natuurlijk dat ik denk van, nou ja, wat dit wordt, maar weet ik net. Maar ja, nou toch mij een protte willen en zin om aan de baan op te gaan. Nou, de bril op. Jongen. Dat ligt zo al stoer. Net leeuwen, hè? Wat verdorie. Ja. Rit dicht. Rit dicht. Hij bloot hem maar heel rustig onder de Ja, je telt er niet eens. Nee. Toen ik de eerste keer koers kon ik niet eens ver krijgen, ook leeuwen. Ja, dat is wat we gaan er alleen, ja. Hoe zullen we het wand denken, joh? Nou, hij wint het, hè? Ja? Ja, hij wint het. Hij is net benauwd weer. Zat je? Hij is net benauwd. Nee. Hij wint het niet. Ja, hè? Ja. Je hebt het volste vertrouwen? Nee, gewoon. En heb je dat altijd al in hem hand? Nou ja, die hebben nog niet voor gebeuren, want hij gaat als hij eigen gang. Hoe neem je dat? Ja, avonturier. Avonturier? Ja, een beetje een avonturier. Ja, het is een gokje, hè. Hij had het nog nooit eerder gedaan. Dus we moeten maar afwachten. Maar hij vindt het prachtig, dus nou ja, dan genieten wij ook van. Ik ga. De jaren die staat net. Ik had dus helemaal nooit jet dat ze omroepen 4 minuten, 3 minuten, 2 minuten. Ik dacht, hoe belicht je? Nou zit ik er flink achter. Dit is niet goed. Kom op! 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 Ja, verder gewoon eigenlijk wel goed, alleen nog haast een gatje en het gatje is net meer dicht. Ik ben er net bij nou. Nou, maar ja, hier krijg even bij die stadhouder komen kennen. Ja, het is net doors. Meneer de Boer. Ja. Hans Beukema, goeiedag. Goeiedag. Ja. Hoi. U bent niet doof, hè? Nee, absoluut niet. Nee. Maar wat is er gebeurd? Ik bedoel, daar bij de stad, ja, u heeft de hele stad gemist. Ja, jongen, maar dat kwam, ik jette die hele tijd net. Nee, daarom vroeg ik u net al, u bent toch niet doof? Nee, maar dat is...
Die speaker, ik heb hem net uit de luidspreker komen. Het wordt wel 4 keer verteld. Ja. Start over 4 minuten, het start over 3 minuten. Ja, jongen, Er was de start 1 minuut en toen ging je nog deze kant op. Ja, ik heb het net, was ik het wel dingen. Je miste de hele start. Ja, nee, heb je helemaal dan gelijk kwam je aan. natuurlijk er nooit weer bij. Nee, je hebt helemaal gelijk aan, daar baal ik zelf van. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja. Dus de volgende keer wel even op tijd. Ik heb het. Ja, ik ben net dood, maar ik heb het net doen. Als het weg is, dan mag het altijd bij de hinderbloer. Ik heb nooit mis gegaan, bij de kappel. Zeker op denken. Ja. Maar dat hoeft nog net weer, of maken we nog een keer? Nee, dat hoeft nog net weg. Die is niet een plek op school, maar ja. Als er staat en mis, hier is het verkeerd weg misschien. Ja, nou ja. Nou ja, dit is los. Jammer, hè? Jammer, jammer, jammer. Kitske. Kitske. Ja. Nog een keer. Ja? Ja. Oké. Zit in het troostfinale. Maar gelukkig. Mooi. Ja. Mooi. Mooi. Als je nog maar een keer rieden mij en dan bij het starthek wijzen kennen, dan vind ik het al mooi. Want daar heb ik echt zwier de pest doorheen. Dat het net zo wie. En ja, dan krijg ik nog een kans om dat nog een keer te doen. Dan kan je nog een keer echt mij. En dan zeker ik net winnen waarschijnlijk, maar dan doe je in ieder geval vanaf begin mei. Dat is leuk. Revanche. Ja, revanche, ja. Ik vind mijn hulper dingen zo, je moet alles een keer dienen naar. Dus als ik een kans heb om iets te doen wat normaal net ken, dan ging ik daar eigenlijk altijd voor. Ik ga als ik een berg beklommen en dan ben ik zo verschrikkelijk bang. Maar ik dacht, ik ging er toch in. En dan ga ik dienen. Dat is best eng. Maar als je dan bovenop staat en denkt, yes! De troostfinale, de start is gevallen en Warango Meadow is goed weg. Boys Summerland ook aan de binnenkant. En zo gaan ze op weg naar de eerste bocht. En aan de buitenzijde gaat ook een deelnemer door het derde spoor naar voren. En dat is Gerrit de Boer en dat doet hij met A Dream Wish. Hij ligt er nu veel beter in. Hij heeft de start mooi meegepakt. Gerrit de Boer ligt op plaats 5 en zo zijn ze in de rechte lijn over zijde. Onder aanvoering van Warango Meadow en Dirk Doper. Mooi mee. Goed. Hou vast. Hou vast. Ja, dit is die koers. Dit is die koers. En nou ja, op een bepaald moment in de tweede ronde dan... ja, dan is wat van die voort. Nou ja, goed, klaar. Misschien kan net hudder en ik weet net ook nog hudder krijgen, maar... maar die ging hartstikke mooi. Ik vond het gewoon heel mooi dat ik gewoon in het pak zie. En dan is het verder best. Dan is het verder best, ik bedoel, clear. Als je dan leest, dan net maakt het me niks uit. Wie is de hier aan les? Hier aan les? Ja. Waarom hier niet achter me? Ja. Nou, geweldig. Dat is heel mooi. En dat weer het alweer. U zoekt maar de beste reportages van de Oranje Wieken. Na je weken ben we er weer. Graag tot dan.